Andy de Wit, nog een paar weken, dan is het weer zover, hè? Je eigen fanreis. Ja, zoals ieder jaar gaan wij met een hele bus fans. We doen het al voor de 4e keer nou. Gaan we naar de Moezel, een van de mooiste plekjes aan de Moezel in Duitsland. En daar gaan we 4 dagen feest vieren. Ik ga daar 4 dagen voor mijn fans zingen. En we gaan karaoke doen en we gaan lekker uitjes maken langs de Moezel. Dat is 23, 24, 25 en 26 september aanstaande. Mensen die mee willen, ik weet niet of de organisatie nog plaats heeft. Maar kijk even op www.andydewit.info of .be, het maakt niet uit. Tik er maar iets achter en je komt altijd op mijn pagina. Dan krijg je daar al informatie over, maar dat wordt super. En ik ben zelf in de bus, ik ga met de bus mee. Ik ben gewoon alle 4 die dagen van en voor mijn fans. En we doen alles samen, eten. Behalve na 2 uur 's nachts dan gaan we andere dingen doen. Niet met de fans. Zing je dan ook al in de bus? Nee. We gaan 's morgens om 8 uur weg en dat is een beetje... Dat is voor een artiest altijd moeilijk om 's morgens om 8 uur te zingen. Dan komt het zo verschrikkelijk vroeg mijn strot uit. Ik heb die fanreis echt voor mezelf georganiseerd. En de mensen weten ook dat ik de enige ben die optreedt. Er zit daar wel in Duitsland een lokaal zangeresje wat ik ken. Die doet ook nog een paar liedjes. Maar het draait echt om mij en om de dingen die de mensen dan aan mij kunnen vragen. Die ze eigenlijk door het jaar niet aan mij kunnen vragen. En daarvoor naar een website moeten. En nu dat gewoon aan mij kunnen vragen. En kunnen zeggen van, hé, daar is hij. Wat doe je dan? En waar ga je daar mee naartoe en zo. En waarom heb je gekozen voor het Moezelgebied? Daar heb ik kennissen zitten. En ik vind het een mooi gebied. Het is makkelijk te bereizen. Het is niet zo dat de mensen uren in de bus moeten zitten. Of moeten gaan vliegen en uren van tevoren weg moeten. We stappen op een bepaald aantal opstapplaatsen. En die bus gaat rijden en binnen 3-4 uurtjes ben je er. En dan kan het feest beginnen.